Daar komt de bel. En Shinky Knecht zal nu toch echt één van die twee moeten passeren. Helmlijn legt vooraan, die gaat hij niet meer pakken. Maar pakt hij Welburn nou? Knecht, het is nu of nooit op de 1500 meter. Het lukt niet, hij gaat naar de B-finale. Zo is Shinky nooit zenuwachtig, maar ik heb het jullie wel merken. Is het echt zenuwachtig, ja? Ja, echt zenuwachtig. Er stond wel een bepaalde druk op. Hè. Ik weet gewoon alles wat ik doe, joh. Ik word onder een vergrootglas gegooid, hè. Net ten opzichte van de pers, maar gewoon meer ten opzichte van de jury en al dat soort dingen natuurlijk. Maar dat gebeurt bij de vingers. En dat ziet me gewoon een soort in de holle. Een echt goede Shinky Knecht, geloof me, die had hier absoluut de finale gehaald. Die verslaat normaal gesproken altijd Jack Welburn uit Groot-Brittannië. Met alle respect voor die Brit. Het was me Jood gewoon net gunt. Dus ja, B-finale, ik wil je gewoon letterlijk in de laatste bocht onderuit schoffelen. Nou ja, daar kan je verder niks, daar kan ik niks aan doen. Ja, maakt dat dan nog wat uit aan die... Nee, het zit helemaal niks. Ja, B-finale, ik ging ook om de wong hier achter worden. Nee, ja, jammer dan. Hè? Hoe is maar de emoties, jongen? Ja, prima, ja. Wijntje gaan we weer. Voorbak. Ja, dat is altijd zo nuchter, maar in dit geval... Nou ja, het is toch gewoon krijg even noos, hè?